Fawakami Mati. Welkom bij Leri Sranang. In deze video gaan we woordjes raden. Ik zeg eerst het woord in het Sranang Tongo en dan zeg jij de Nederlandse vertaling. Maar let op, woorden hebben meerdere betekenissen. Dus het kan zijn dat je soms een ander woord in gedachten hebt. En dat is niet erg. Geef deze video alvast een duim omhoog en als je nieuw bent, abonneer dan op dit kanaal. Laten we meteen beginnen. Versteri. Feliciteren. Suma. Wie. Sondro. Zonder. Bangi. Bank. Noiti. Nooit. Vinnie. Vinden. Dotti. Vies. Drungu. Dronken. Jippie. Helpen. Mimeren. Herinneren. Para. Ver. Smerie. Geur. Takkie. Zeggen. Tori. Verhaal. Kong. Komen. Oesoe. Duwen. Stoeroe. Stoel. Heri. Heel. Tamara. Morgen. Pa. Hoe. Je bent goed bezig. Blijf zo doorgaan. Wat vond je van deze video? Laat een reactie achter. Bekijk deze video ook. Hier ga je nog meer leren over Sranang Tongo.